Punt. Stop! Ja, dames en heren, allemaal van harte welkom op het jaarlijkse burger- en kinderkoningszeten. Vorige week even de vergadering nu aanstaan, even windkracht 4 voor de Bronse Spoorweek. Maar nu, dus is het binnen 30 graden, dus wat dat betreft het weer wel mee. We hebben dit jaar een heel speciaal burgerzeten. We willen allemaal, voor 3 maanden stonden we achter. En dadelijk voor het Bondschuttersfeest. Ja, en dan heeft natuurlijk ook de burgerkoning een prominente rol. Dus wat dat betreft denk ik dat vandaag degene wat wint, de hele zo'n evenement tegemoet kunt zien. Ik wil vooral over onze huidige burgerkoning, Guy Hoedemaker, hij heeft al 3 keer gelukt is een burgerkoning te zijn. Gewoon nog 2 keer op een Bondfeest. Dat is helemaal goed uitgekend. Hij is dit jaar overgebrand erop voor het om hem af te zitten. Dus als je wil winnen, moet je toch langs zien, denk ik. Ja, van harte welkom, ook natuurlijk als koningspaar. Helaas moet ik onze innerkoning van vorig jaar, Jesse Schuttinga, afmelden. Hij is door omstandigheden niet aanwezig, helaas. Maar goed, we gaan dadelijk beginnen voor de nieuwe koning en dan zal hij vanaf het oog gehuldigd werden. Elk jaar is eigenlijk het burgerzeten het moment dat de Club van 50 haar schenkingen deed aan de schutterie. Eigenlijk de dag van de Club van 50, de begunstigd van de Club van 50. Ik heb er al heel genoeg gezien vandaag, die ik bij deze ook van harte welkom wil heten. Ik wil dan eigenlijk ook even het woord geven aan de voorzitter van de Club van 50, en dat is Ben van Moorsel. En die zal ik nu even toespreken. Ben. Goedemiddag allemaal. Van harte welkom en speciaal uiteraard de begunstigden van de Club van 50 die vandaag allemaal hier zien. De Club van 50 hoeft verder dingen niet toe te leggen, we zijn al vaak genoeg in het beeld geweest. Dus we hebben er 149, dus vandaag heeft Eems de mogelijkheid om de 150ste te werden. Een eretitel, dat komt ze echt in de annalen van de club. De Club van 50 heeft natuurlijk regelmatig hebben we donaties gedaan om de schutterie wat extra dingen te geven. We hebben het gewerenles gehad en ook op dit moment is dat eigenlijk het keizerskostuum wat eraan zit te komen. En de Club van 50 zal dus vanaf het zwarte kostuum alle versierselen die erop komen, en dat zien we nog wel wat, die gaan we doneren en dat komt eraan. Ten slotte nog een mooi moment vandaag. Vandaag is het 2 jaar geleden dat Henry is overleden. Dat is een memorabele dag. En samen met de schutterie en de Club van 50 hebben wij bedacht om een nieuwe eremedaille in het leven te roepen voor de jeugdburgerkoning. Omdat Henry altijd zeer begaan was met de jeugd. Dus we hebben een hele mooie medaille laten maken, die straks, als de jeugdkoning, als dat bekend is, zal Tine Jansen en haar zoon, die zullen dat vandaag uitreiken aan de nieuwe burger-jeugdkoning. Nou, de rest weet je ook om een fijne middag te wensen, veel plezier en bedankt. Ja, Ben, dank u wel voor de mooie woorden. Oh, sorry. Ik ben echt één ding vergeten. De eremedaille, door het Guy Hoedemakers, heeft een extra donatie gedaan in de pot van de Club van 50 om dit initiatief te ondersteunen. Guy, bedankt toch weer. Ja. Ja, dank u wel voor de mooie woorden, inderdaad. Dat gaan we vanavond nog met maken. De Club van 50 verkennen eigenlijk niet zonder een schutterie. We hebben gezien, nu Buks wat een volle gebroken is, het keizerskostuum inderdaad. We zijn blij met alle begunstigers. We hopen dat we de 150 vandaag kunnen aantikken. Wij zullen het zeggen. We gaan het ons doen. Dan van harte bedankt. We gaan dadelijk beginnen aan het koningszeten. Er zit een mooie vogel erboven. Die is ingekleurd gisteren nog door de jeugd van de schutterie. Dat hebben ze ook heel mooi gedaan. Wat dat betreft, en ook de kinderkoning, die is geschilderd door, wederom door Dylan Schmid, staan met de dikselen. Dylan heeft ze prachtig gedaan, ja. Beetje hulp denk ik van Petra, maar heel mooi gelukt. Je kan dus dadelijk allemaal inschrijven bij Kim aan het turfgate. Die is zich even opgeleid, zal zo heten. En dan gaan we beginnen aan de strijd voor het nieuwe burgerkoning en kinderkoning. Ik wens ik allemaal een fijne middag. Denk aan het is warm, dus drink je nog. En zo zeg ik tot vanavond. Dank u wel. Op de plaats. Goed. Goed.